Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Tien jaar na 10-10-10 kunnen we concluderen dat de hoge verwachtingen die er 10 jaar geleden waren in het Koninkrijk bij lange na niet zijn gehaald. Veel mensen hadden hoop op een betere toekomst, maar die is er niet gekomen. Dat zegt staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties vandaag in de Extra. Volgens hem had Nederland met de wijsheid van nu al direct na 10-10-10 meer moeten samenwerken met de nieuwe landen en minder terughoudend moeten zijn. Maar volgens hem is het makkelijk te oordelen over iets dat al is gebeurd. Hij hoopt nu dat de slechte start van de autonome landen ertoe kan leiden dat er wel wordt samengewerkt met Nederland ten behoeve van de bevolking. Ook bij de presentatie van het boek Koninkrijk op eieren, dat vond gisteren plaats, werd benadrukt dat 10-10-10 voor de inwoners van de Caribische delen van het Koninkrijk nog geen doorslaand succes is. In het boek zeggen 50 mensen die betrokken waren bij 10-10-10 hoe ze erop terugblikken en hoe het Koninkrijk vooruit kan. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Curaçaose overheid zelf heeft gisteren een persbericht naar buiten gebracht waarin ze zeggen dat er een nieuwe etappe is begonnen voor Curaçao. Er is een akkoord bereikt over de Rijkswet en dat is een belangrijke stap voor de ontwikkeling van ons land, zo zegt de regering Ruggenaat. Er zal nog meer overlegd worden met Nederland, maar hij wil erbij stilstaan dat Curaçao positieve stappen neemt richting de toekomst. Het Nederlandse kabinet heeft vandaag advies ontvangen over veiligheid en rechtsorde in het Caribisch gebied. Dat advies is gegeven door de Adviesraad Internationale Vraagstukken onder leiding van Joris Voorhoeven. Daarin wordt gesteld dat de veiligheid en rechtsorde van het Koninkrijk onder druk staan en dat Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten op elkaar zijn aangewezen om ondermijnende drugscriminaliteit en sociaal-economische achteruitgang in het Koninkrijk terug te dringen. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Tijdens een vergadering van een centrale commissie van het parlement heeft politicus Gilmar Pik-Pisas gisteren hard uitgehaald naar vakbond PWFC. Volgens hem is die vakbond verantwoordelijk voor het debakel met de werknemers van de ISA-raffinaderij. Ze hebben aangegeven dat ze hun zaken zouden regelen. Resultaat is dat er meer dan 500 mensen op straat zijn gezet, aldus Pisas. De Extra schrijft vandaag dat opvallend veel auto's de afgelopen dagen in Punta en Otrobanda een wielklem hebben gehad. Het gaat veelal om automobilisten die parkeren op een plek waar ze niet mogen parkeren. Maar zoals op de beelden is te zien, wordt er dus gecontroleerd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.